Nou, die visserij dat wordt minder en dan ja, wij begonnen om met meisjes te varen. En dan nemen we gasten mee en die laten we het visjes zien. En het hokje? Een soort van museumke? Ja, daar sluit spullen in, dat hebben we in de netten gevonden uit de oorlog, met vertellingen. En dan, ja, we gooien dat eerst eigenlijk weer in zee. Maar die havenmeester hier in Hielep, die is amateurarcheoloog. En die had dat eigenlijk opgeren. En nu kan het mooi in het hokje. En wat vertel je de mensen alweer? Nou, vaak over de visserij. Ik heb dat, ja, dat in mijn hele tanken worden door de jaren in wezen. En dan staat dat zoals ik. Is dat jammer dat dat oorgeeft, want dat doet mij zeer. Ja. Maar ja, dan kan je net stilstaan bloeien. Je hoort het praten, nou aan het werk? Ja, dat is het hielriekje dat dan stapt de ouder, die stapt wat op een wal om en dan ben ik hier op het hielriekje. Dat zo een doen. Gaat het altijd zo? Nee, we doen het wel eens over zijn mom. Dan steen ik in het hokje de mensen wat te vertellen, hoe de visserij en wat het alles een beetje inhoudt. Want ja, de meeste mensen die weten er net vallen van oud, dus dan is het toch wel mooi als er wat bij te vertellen is. Zo vermoord je hem wat? Ja, wat niet vermoeid je. We zitten hier op mensen te wachten. En dan gaan we weer. Ja, het is rustig nou nog, hè? Ja, maar het is ook nog betiert. De mensen zitten nou te koffie drinken. Hè. Ja. En nou de beetje dan begint dat gevleien wordt. Dat even wel. En hoe is de gearworking verder, man, tussenin? Wij hebben nog nooit een woordverschil gehad. We zijn al jaren bij elkaar, maar zwarte gezichten ging net weer mooi. Het is of goed of heel erg verkeerd. Maar wij hebben nooit geen gezeur op elkaar te geven. Hij zei, wat dan ging het met mij, maar dan maai je het met mij. Dat is het verschil. Maar wat is dan je geheim? Ja, hij is zo wezen. En als er meerdere verschillen met niet meer uitpraten. En geen zwarte gezichten. Dus gewoon zeggen, ophouden te zeuren. We gaan weer. Dat is het geheim van de smid. We zijn geen benevetter. Nee. Af en toe te geren is even gezellig op stap. Ja, eens een biertje keepje te geren. Brengt er meer kwast thuis. Maar dat jij het ook met leven. Ik was 2 biertjes steen. Ja, en ik was 30. Ik was weer te houden. Ja, wel. Ja, het wordt dan minder als de ouder wordt. Hij kan zijn vallen net meer hebben. Nee, ik krijg voor het zoeker. Nou, dan de kleren die naar een betere baan. Ja, dat doe hij een blust met water, jongen. Weet je wat is er nou uur ogen, hè? Ja, het is wel verstandiger. Dit is ons schaapjet, nummer 28. Die is zondagmorgen bevallen van een vierling. En dat vonden wij al heel bijzonder. En toen kwamen we zondagavond in het hok. En we waren hier wat bezig. En ik kijk hier zo. Ja, want Jern wat? Ik hoorde hier wat. Ik hoorde wat mekkeren. Ik denk, wat hebben we nou? En ik graaf onder het stro en er komt zo'n klein lammetje onder vandaan. Dat was nummer 5. Nou, toen was het wel heel bijzonder. En die looi daar ook al ons koft? Die lag er al van 's morgens 8 uur af. Dus ja, een wonder dat hij dat overleefd heeft. Kom eens, meisje. Kom maar. Ja. Mondje open. Nou, die heeft wel dorst. Deze had nog wat hulp nodig? Ja, deze die... de moeder heeft er al 4 mondjes te voeden. En deze die, nou ja, zij is al 1 keer onder de voet gelopen door de broertjes en door het zusje. En dat risico wilden we niet nog een keer nemen, dus vandaar dat ze apart ligt en apart gevoed wordt. Dit is echt een stikliedser als de rest. Ja, dit was inderdaad de laatste van de vijfling. En vandaar dat deze ook een beetje ja, zoek is geraakt, denk ik, ook om het stro. Als ze groter was, dan was ze makkelijker te vinden geweest.
Ik wil dat ze ook nog wat help krijgt van de buurvrouw zo nou en dan. Ja, er is inderdaad een vrouw hier in de buurt en die komt regelmatig langs. En die houdt er lekker tegen zich aan een poosje. En die geeft er wat massage en wat reiki, geloof ik. Omdat het nekje wat scheef staat. Dus een beetje pleegmoeder is dat. Ja. Reiki voor de lampjes. Ja, wat het precies is, dat moet je me niet vragen. Maar het heeft iets met de kracht van de handen en de warmte en alles te maken. Goedemorgen. Hoi, jullie zijn er ook weer? Ja. Hoe is het met ons kleintje? Nou goed, steeds Oh, beter. kijk nou toch. Kijk, je pleegmoeder is In er. de dagtijd. Oh, geweldig. Gisteren was het even alleen de voorpootjes. Dat is in de dagtijd. Het staat toch uit de Ja, stand. het staat nekje goed, gaat hoor. ook ietsje beter. Ze loopt nu ook. Echt waar, hè? Ja. Ze drinkt goed. Oh, fantastisch. Heel mooi. Nou, zal ik hem maar weer eens even tegen mijn borst aan doen? Doe maar. Ja. Ik heb altijd het gevoel dat dat ook helpt. Beetje extra energie. Dat je ook reiki doet. Ja. Maar ik wist niet precies wat het was, dus misschien handig. Reiki, ja, dit is eigenlijk een energie die, ja, er wordt dan gezegd, je kanalen worden opengemaakt, waardoor je dus de energie, als het ware van bovenaf, stroomt dat door je heen. En dan, dat gaat toch naar die plekken toe waar het nodig is om die warmte te geven en ontspanning. En ja, het is een bepaalde manier van helen. En u komt elke dag even kijken, elke dag even reiki toepassen. Ik kom nog een paar keer. een paar keer, Ja. ja, ik kom wel zo om de zoveel uur kom ik even kijken en dan heb ik het gevoel van, ja, en soms dan heeft ze ook, gooit ze bijvoorbeeld een koppertje helemaal onder mijn jas. Of, ja, er gebeurt heel veel. Ik voel dan het hartje ook op mijn hart. En dat zijn hele bijzondere momenten. Ja, En het gaat nu goed komen. ik weet het wel zeker.